Ja, wij zijn in Kalme Pomp onderwijs naar de schoonouders van Erik Drent. Hij had hun opjoen omdat ze een moeilijke tijd achterdragen. Want zijn schoonheid had nog een week in het ziekenhuis liggen. Dus hij vond wel dat het een mooi olieballenpakket verdiende. Dus ik krijg een hele mooie in mijn naam van de echte bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerrijn. Dus we zullen even zien en hopelijk kunnen ze hier dan even van genieten om het hier goed in te gaan. Volk? Hier is wel iets. Ja. Ik klap je even. Kom maar verder. Ah, goeie. Ah, hoi. Nou, goeie. Wie heeft een blijde verrassing? Je bent een oliebal. Ah, goeie. Ik ben op zoek naar de schoonouders van Erik. Daar zit in. En jou ook? Dan is deze verrassing van hem. Geweldig. Dat is mooi, hè, net? Geweldig. Hartstikke mooi. Shirts. Oh. Dit is mooi. Dat ziet er goed uit dan, hè? Flappen en gewone olieballen. Er zit van alles wat in. Hartstikke mooi, bedankt. Alsjeblieft, je hebt nogal, wat een moeilijke periode. Van Jannie en, hoe heet Erik. van Erik en Ida. Hartstikke mooi. Want die zei, ja, je hebt nogal een moeilijke periode gewoon even. Ja, je krijgt thuis, de eerste keer dat er thuis kwam. Ik krijg kerstkindje krijg ik thuis. Ja. Zei ik in een meisje. Ja. Ik rende kijk even naar jou daar. Jo zit je nou wel mooi op een stoel, maar dat had dus wel even anders geweest. Ja, zeker. Ik had 2 maanden in het ziekenhuis rond. Maar ik heb een bacterie tussen de tweede en de derde ruggengraat. Dus ik had 2 maanden altijd met een antibioticum rond, onder stok. Dat is een mooi skofteg. Dus, en ik ben in die tussentijd ben ik 2 keer snel even thuis geweest. En dan moest ik het kostje met een antibioticum om ik zelf mee tellen. En dan is het al je wat goed of? Goed. Ik ben zover ik ben thuis geweest kan. En ik had het werkpakje voor. Ik zeg het ja, je bent er helemaal klaar voor. Dus hopen dat het op termijn voor hun wel goed wordt, maar je had de leeftijd zien, hè? Want ja, ik ben uiteindelijk zuiderzoonlijk hier. Dus je bent dan wel wat herstellende, zeg je maar. Ah, dat zal ik nog wel eens ik ken nog wel niet lang door hier. Dus je zit nog wel even met de gebakken PR, zeg je maar. Nou ja, goed, ik ken wel wat aan het werk, maar minder dan ik gewend ben. En dat is de pastorale medewerker van het kerken. Even de steun en toeverlaat. Zo snijden morgen in het kerken voor mij klapt. Ik was al kunnen dat ik thuis kom weer. Ik zei van jongen, eindelijk weer thuis. Dat klapt in het kerken. Dat is wel heel mooi. Nou, en dan heb ik nog een paar lekkere olieballen erbij. Dus dan ga je in ieder geval een stuk beter naar hierin. Hoe krijg je die olieballen op? Want ik ga een stukje cake voor me. Ik zie dat je nog een laatste held op te eten. Ik ga geen flat van eten. Ze hoeven net met die in één keer op. Nou, daarom, dat lukt ik net, sowieso net. En je kan natuurlijk ook al uren het uitdelen. Ja. Misschien kan me hier dan Erik nog wel eens even delen, dan kun je ook wat olieballen krijgen. Zo wij ik net Sofia hier wij. Dat is nog geen kilometer dus. Dan komt het vast helemaal goed, of net? Ja, zeker. Verrassend dichtbij. RTV en